Jan van der Veen van Hudde Griep is voor het eerst dit hier te aaisiekjen. In de omkrieten van Reetsjerk hoopt hij zijn slag te slaan. Juist, er een familiedag wat en weer feest, maar het weer mooi waar. Dus ik ging er eigenlijk wel nog om te zieken, maar ja, dat lukt altijd net. En nu ga ik vrij en dus dan nog gewoon geven. Ja, de winkel die rent er wat zenuwachtig om. En nou nog eigenlijk. En daar zit ik anders wel even heen maken, want dat kan ik net achterlaten. Wat denk je, zou er een ei lezen? Nou, dat weet ik net. Het kind krijgt wel of krijgt net, dat weet ik net. Bij het boom van Frieske Vogelwachten rottert de telefoon de hele dag terug. Zal ik het even van jou naaien, als er de juiste procedure volgt het. Heel moment. Het binnen vooral gemeentes die het belje. Ze willen controleren of het eerste ei dat voen is, wel ongemeld is. In 14 gemeenten in Friesland binnen nou de eerste liepaai voen. Naast het boom van Frieske Vogelwachten is het bijzonder dat ze vlucht naar het vinden van het eerste ei, dus er volle meer aaien voen worden. Het gaat al wat sneller als de vageende jaren en met name de eilanden op Amelon en op Skielre. Dat vind ik wel heel opvallend, want meestal wacht je op eilanden. Ik denk dat dat tot de krijgen het mooie omstandigheden. Het is hartstikke zacht en het wier daarvoor hartstikke wierd. In het land is het nog heel wierd, dus er is genoeg fretten voor de liepen. Dus wat dat betreft binnen omstandigheden hartstikke goed. Er maaien rond 1 april 4.939 aaien voen worden. Het boom verwacht dat het dit hier rap gaan zal. Het is waar ze kind. Er zit nog niks in, maar ik kwam er wel aan. Dus het kan wel dat het moment is. Als familie misschien ook nog wel. Dat weet je net. Maar hij is rond daar. En hoe kun je dat dan zien dat het rond daar is? Dan is er wat zwier. Dan flintert het ze voort. En dan kan best het lichaamje voortvult en dan voort erin. Dus wie echt nieuwsgierig. Ik kon ook wel zien dat er haast onderleggen wie als onderleggen wie. Maar dit kan ook gebeuren, hè? Wat leeg is.